Op de Friese wateren wordt bijna 14 dagen achtereen de startbal gehesen voor het Scootjeszeilen. Met letters of symbolen op het grootzeil wordt de thuishaven van de schepen aangegeven. De J staat voor Joure. En het schip dat hier door het water snijdt, terwijl voortdurend de diepte wordt gemeten, zeilt onder commando van schipper Sipke Tjerkstra. Scootje is de Friese naam voor deze voormalige beurtschepen, die alle in de eerste jaren van deze eeuw in Friesland gebouwd werden. Tijdens de jaarlijkse reeks van wedstrijden is de rivaliteit tussen de schippers bijzonder groot. Ook hier in de race op het Snekermeer bij Terhorne gaat het hart tegen hart en kunnen aanvaringen maar nauwelijks voorkomen worden. Soon it'll be holiday time again and that means sailing. Real sailing. Tegenwoordige schippers, ik wil maar zeggen, die varen met de motor. Ja, dat is allemaal goed en wel, maar ik wil maar zeggen, er zit geen kunst in, hè. Maar zeilen wel. Zeilen is goed te zien. Dat is ons hobby. Ik ben altijd weer het hardste klem die zal winnen. En ik vind natuurlijk mooi als mijn valkje voor is. Huh? Dat is ieder zijn eigen, hè. Ieder vecht voor zijn eigen. Berend Minke draaien moet en ja, die had geen gelegenheid om volledig te draaien. En dan komt Ljouwter even zijn oren, maar daar had ze keurige stietkesten tussen. Dus dat is eigenlijk geen enkel probleem. Al die schepen, die 14 schepen daarin, daar komt de grauw in de problemen. En dat de hele je zou dat worden te gerren met Jerevingen. Ja, even een stietje, maar meer is het net. Ze razen net in snel koord, ze schoen net in snel koord. Ze belijst om oorijn te bloeien. Onderin, daar zie je het Langwar. Daar zie je het Drachten, daar zie je het Jerewaard, daar zie je het wel goed. Daar moest hij hinnen en dan een lange slag naar de tonnen, meidje. Dus dat ze dit in mijn waterbestandigheden net begin naar hoes. Maar Grauw ging net naar hoes, die ging eerst om met de tonnen. En dat is hier een heerlijk gevoel, is dat, wat je dan voorop ging en weg. Dat die wachtje maar toch wel zijn op de tonnen hier. En dat ben dan een tonnen die bij eerst naam wat nog Grauw. En Grauw die zit hier mooi op dezelfde. Maar zwier werkend voor de skippers. Even de score loslitten, dan weer een lietseintje om en dan wel.
politieke strijd aangaan met deze man, de Jouwer. Die komen namelijk naar voren. Die stroezen hier van Akkermlaas en die willen als eerste over de lijn komen. En dat zijn de Grausters en die binnen daar heel, heel blij aan even zelf. En dat kan je ik wel voorstellen. Eerste wedstrijd. Omhoog! Ja, hou maar, vallen! Doe maar, vallen! Dan rollen ze nou. Oei. Oh, hoor! Meel Kalfbeek, wat schotverdikkie! Vrede man door het kind Tony Brunloot. Jongen, dat is een man die verder het je. Jan het Houtschudder, maar erbij. Bij Tony Brundel trenden en het spul hoe ik maar heel moeilijk de tiers en kunnen bijkomen. De wordt dat het net al te hard waaide van een koel dat binnen door de wieg kan verder. Die ga. Dom! Die heb ik op het. Oh! Dom! Die heb ik op het. Oh! Prachtig gezicht. We zullen nou dat snits biedt de Bobbers de Pony hier is. Maar wat zullen die doen? Ik weet het niet precies. He? En dit is mis. Oh god, de god, god, is dit al. Bliksembieber. Trap, die lijkt om. En die valt in de voorstand van het Jereveen. En het lijkt er dat dat zien geluk is dat er daarom oerijn komt. Dit ha ik nog nooit jongen. Dit ha ik nog nooit jongen, Henk. Hier laai om, hier valt in de voorstad van het Jereveen. Hier komt weer Oerijn. Hier stit weer Oerijn. Jereveen, maar dat wil troffelen. Ja, dat is een hele spiedige zaad situatie van het Jereveen. Die maakt weer om. En Snits, ja, die laai je saffen. Ja, die valt nou gewoon weer voet. Die zielt gewoon als eerste met tonnen. Maar dit is alleen met deze Hurrewien. Nou, je zit er poesters in, hè. En dat de benen krijgt bij die boppers te tonnen. Ja, en die geeft hier een stuurbord om. Ja, en dan zullen we dat lemmer. Mij Pieter, meter van het bolzit dat hij hier nou tuk liks ambitie om die boppers te tonen heen again. Ziet ze, wie staat het helhout losgroepen? Het is hier heel ondiep. Ah, wacht maar, Hendrik. Ja, af. Zelfs ook weg als het pech heeft. Kom op, dingen van hier!
nou, hou mooi hoor. Nee, dat hebben we toch een